Trainersvisie 16. En we staan hier natuurlijk met een positieve instelling, Willem. Hele positieve instelling. Ja. En waarom? Ja, omdat het crescendo gaat met DVS 33. Ja. En zou dat nou komen omdat de jongens verdedigen leren? Ik vond die uitspraak van jou zo intrigerend. Verdedigen doe je met je hoofd. Ja, voetballen doe je in eerste instantie niet met je benen, maar met je hoofd. En dan is verdedigen een onderdeel van. En dat is een onderdeel wat die jongens langzaam maar zeker erin gepompt krijgen door jou. Nou, de winst van zaterdag vond ik eigenlijk dat het publiek waardeerde dat iedereen tot op het bot ging om die 1-0 te verdedigen. En dat vond ik echt wel de winst. En het was een goede wisselwerking tussen het team en het publiek. En het waren geen mooie driehoekjes en het zag er allemaal niet uit. Maar de strijd die was geweldig en daar heb ik van genoten. Je hebt ook genoten van het publiek dus? Ja, deze keer wel. Dat betekent dat het publiek natuurlijk het heerlijk vindt dat we winnen. Ja, je speelt voetbal om te winnen en als het er goed uitziet is het extra. Maar als er strijd is en dat is de basis en dat was al zaterdag, dan is het extra leuk. Maar er zijn trainers die hebben een visie van ik wil het publiek vermaken met goed voetbal. Maar op een of andere manier is winnen dus kennelijk toch belangrijker dan goed voetbal. Of is verdedigen goed voetbal? Nee. Het is een hele complexe vraag die je nu stelt. Volgens mij begrijp ik hem zelf niet. Maar in ieder geval... Jawel, ik begrijp hem heel goed. Nee, ja, voetbal is heel complex. En dus verdedigen is daar een onderdeel van. En goed voetbal, dat komt vaak met de resultaten. Maar de resultaten is in eerste instantie het belangrijkste. Ja, en dat vond je noodzakelijk bij DVS. Je hebt dat is even voor jezelf bekeken. Hoe moet ik die ploeg weer goed op de rails zien te krijgen? En dan redeneer je vanuit goed en compact en georganiseerd verdedigen. Nou ja, ik heb natuurlijk informatie ingewonnen bij de staf, die trouwens perfect functioneert. Ze maken echt het faciliterende team heel erg goed. En met name John ook, de assistent-trainer, daar heb ik echt goede feedback van. Chapeau, hij is erg bescheiden, maar hij heeft echt goede kwaliteiten. En de rest van de staf die functioneert ook perfect. En die maken mij en het team eigenlijk mogelijk om goed te presteren. En, maar nou probeer je natuurlijk vanuit die verdedigende stellingen goede stappen te maken. Want ik vond zeg maar vanuit het verdedigen dat omschakelen naar de aanval ze nu dan behoorlijk stokken. Daar herkende ik DVS van vroeger zeg maar niet zo heel erg in. Nou, als je nou kijkt naar onze de kansenverhoudingen in al de wedstrijden die we nu gespeeld hebben, dan ondanks dat we goed georganiseerd zonder bal spelen, creëren we toch ook heel veel kansen. Ik kijk alleen maar een kwartiertje naar rust tegen ASWH, dan kunnen we er zo ook 3 maken. En kijk maar naar Quick Boys, hoeveel kansen hebben we daar niet gehad? Dus ondanks dat we niet echt initiatiefrijk voetballen, maar wel in de omschakeling, creëren we veel kansen, we geven heel weinig weg. Neemt niet weg dat je toch wel, denk ik, wat kritische... momenten heb herkend afgelopen zaterdag? Nou ja, kritische momenten. Ik bedoel, die heb je natuurlijk altijd, want anders dan functioneer je niet. Maar het was niet makkelijk. Ik bedoel, de linksback die haakt af, de reserveaanvoerder. Na een paar minuten dan krijgt de ander bijna een hersenschudding, centrale verdediger. Dan een centrale verdediger die eruit gaat, een belangrijke speler. En dan moet je er een aanvaller inbrengen, omdat Edmund toevallig ook nog eens een keer geblesseerd geraakt is in de tweede. Dus allemaal problemen. En de ploeg en de staf hebben dat heel goed opgelost en mede daardoor die punten gepakt. Ja, want in principe heb je best wel een aardige bank, een redelijke brede selectie. Ik zag je ook heel geïnteresseerd kijken naar het tweede. En ben je daar nog iets positief tegengekomen? Nee, daar is de tijd allemaal te kort voor. Ik heb mijn handen vol aan die 18 man van het eerste elftal. Maar je hebt wel genoten van tweede zaterdag? Ik heb dinsdag genoten met die bekerwedstrijd, wat ik gezien heb, die tweede helft. En ik heb genoten van zaterdag van de tweede helft dan natuurlijk met een mooie overwinning tegen een concurrent. Nou hebben we tegen een sterke tegenstander gespeeld en ook wacht ons zaterdag Rijnvogels. Staat 1-0 onderste, zit in een negatieve periode. Daar moet wel de goede focus op gezet worden, denk ik. Nou, dat is wel grappig dat je dat zegt, omdat ASWH thuis verliest van Rijnvogels met 0-4. Dus die ploeg heeft echt potentie. Ze hebben in die Dijkstra ook nog eens een topscorer. Volgens mij heeft hij al 17 in liggen, 16 of 17 in liggen. Rijnvogels, als dat draait, kan dat een hele gevaarlijke tegenstander zijn. En zeker in eigen huis. Ja, heb je de samenvatting van de thuiswedstrijd al gezien tegen Rijnvogels? Niet gezien. Maar
dan moet je daar ook maar even naar kijken. Dat was, in het begin was dat echt goed voor DVS, maar later een paar wisselingen, Ampong erin. En toen werd het toch nog even behoorlijk tricky. Ampong is volgens mij geschorst zaterdag. Ja, heeft hij een aantal wedstrijden aan zijn broek gekregen? Nee, dat niet. Maar hij verdiende wel een rode kaart met de actie die hij maakte, heb ik gezien, tegen Almere City. Maar volgens mij heeft hij zijn zesde gele kaart of zo. Is voor jou IJsselmeervogels nog steeds de favoriet? Nou, Volendam op de achtergrond, denk ik. Die zijn goed bezig en daar hoor ik goede berichten over. Natuurlijk, IJsselmeervogels, gezien dat ze Powell gehaald hebben, die zijn gewoon verplicht om kampioen te worden. Maar dan proberen we met al die andere ploegen een stokje voor te steken. 3 wedstrijden, 9 punten. En Ermelo Noord staat op de tweede plaats. Dat wordt binnenkort een lekkere clash. Ermelo Noord, je bedoelt VVOG? Is dat Ermelo Noord? Ja, dat is Ermelo Noord. Oké, dat is nieuw voor mij. Ja, dan weet je dat ook alvast. Als je nog even doordoet met die microfoon strak tegen de muur aan. Hier, ik kan geen kant meer uit. Maar dat wordt een hele leuke wedstrijd. Maar daar ben ik totaal niet mee bezig. Wij moeten gewoon van week tot week kijken. En zorgen dat we die positie met 2 punten los in de derde periode. Dat we, dat we daarvoor gaan. En proberen die positie nog te verbeteren. En dat gaat per wedstrijd. Op papier Rijnvogels en daarna Jong Almere City. Dat zijn de 2 ploegen die onderaan en 1 naar onderste staan. 5 wedstrijden, 15 punten. Utopie of... Nou ja, als je kijkt naar Feyenoord, die verliezen 2 wedstrijden de laatste keren. Dat is tegen Sparta en tegen Go Ahead hebben ze verloren. Ik bedoel, dat is Rijnvogels en dat is, weet je die andere? Almere, dat kun je vergelijken. Dus wij zijn gewaarschuwd. Inderdaad, hartstikke goed. We wensen je namens alle supporters deze week weer een hele goede voorbereiding naar Rijnvogels toe. En zorg er maar weer voor dat het een DVS-feestje wordt, hè? Ja, elke wedstrijd is een verrassing. Dus, en we gaan zorgen dat in ieder geval de verrassing in ons voordeel uitvalt. Okay. Bedankt voor deze visie. Graag gedaan, Piet.